Deze video wordt mede mogelijk gemaakt door Examenoverzicht. Kijk op examenoverzicht.nl voor samenvattingen van de examenstof. Hoi, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video over de zouten. We hebben de afgelopen tijd al heel erg veel geleerd over de zouten en vandaag gaan we hier weer mee verder. We gaan het namelijk hebben over wat hard water precies inhoudt. Vrijwel iedereen heeft wel eens met hard water te maken gehad. We hebben namelijk allemaal wel eens meegemaakt dat jij of je ouders de douche uitbundig hebben staan schoonmaken, maar dat er na 2 dagen weer een doffe waas over de douchekabine hangt of dat er een witte aanslag is ontstaan. Nou, dit wordt dus veroorzaakt door hard water. We weten dat er in water altijd positieve en negatieve ionen aanwezig zijn, maar wanneer er veel calciumionen of magnesiumionen in het water aanwezig zijn, dan spreken we van hard water. Nu bestaat er natuurlijk ook zacht water en dit is water met juist een lage hoeveelheid calcium en of magnesiumionen. Naast deze calcium of magnesiumionen bevinden zich ook waterstofcarbonaationen in het water. Wanneer het water rond de 60 of 70 graden is, zal er een reactie optreden tussen de calciumionen en de waterstofcarbonaationen. Hierbij zal er een neerslag van calciumcarbonaat ontstaan. Dit calciumcarbonaat is een vaste stof en het is juist hetgeen wat een witte aanslag op tegels, in bijvoorbeeld je douche, kan veroorzaken. Een andere naam voor het calciumcarbonaat is kalk. Wanneer hard water dus verwarmd wordt, zal er dus een neerslag van kalk ontstaan. En het grootste nadeel hiervan is dat dingen zoals je wasmachine en je waterkoker verstopt kunnen raken. Een ander nadeel van dit calciumcarbonaat is dat het voor een verminderde wassende werking van zeep kan zorgen. In zeep zitten namelijk verschillende ionen, zoals het stearaation. Wanneer er wordt gewassen met dit harde water, dan kunnen de calciumionen neerslaan met deze stearaationen. Hierdoor verdwijnen dus de stearaationen uit de zeep, omdat er een neerslag ontstaat van calciumstearaat. Dit heeft als gevolg dat de zeep ook zijn wassende werking zou verliezen. De belangrijkste nadelen van hard water zijn dus dat allerlei apparaten verstopt kunnen raken door een neerslag van calciumcarbonaat, oftewel kalk, en dat de calciumionen ervoor kunnen zorgen dat de wassende werking van zeep verdwijnt. Een zeepion is namelijk een emulgator. Zeepionen, als de stearaationen, bestaan namelijk allemaal uit een hele lange koolstofketen. Deze koolstofketen is hydrofoob, omdat er geen OH-groep of NH-groep in de keten aanwezig is. Dit betekent dat deze kant van het ion ook niet zal mengen met water. De kop van deze keten is juist hydrofiel en dit betekent dat deze juist met water zal mengen. En dit kunnen we ook wel weergeven als een rondje met een streepje eraan. Dit rondje staat voor de hydrofiele kop en de staart juist voor de hydrofobe staart. Wanneer dus bijvoorbeeld een hydrofoob vuildeeltje op je broek hebt zitten, dan is er zeep nodig om dit vuildeeltje weg te krijgen. Een hydrofoob vuildeeltje lost namelijk niet op in water. Zo'n zeepion, oftewel een emulgator, kan daarentegen het hydrofoob deeltje juist wel wegkrijgen. De hydrofobe staart van het zeepion richt zich namelijk naar het vuildeeltje, terwijl de hydrofiele kop niet met het vuildeeltje zal mengen. Hierdoor ontstaat er een soort van mantel van hydrofiele koppen rondom het vuildeeltje. Deze hydrofiele koppen kunnen wel mengen met het water en dus zal het vuildeeltje vervolgens ook verdwijnen uit je broek. Wanneer er dus wordt gewassen met het hard water, zal de zeepwerking van het zeep verdwijnen en dus zullen de kleren ook niet meer goed schoon worden. In deze video hebben we dus gekeken naar de nadelen van hard water en hoe zeep als emulgator werkt. Ik hoop dat het een duidelijke video was en tot de volgende keer.